Onze Lotte. Waarom, lieve mensen? Waarom? Onze Lotte is niet meer. Onze Lotte is nu ons lot. Ik kan je voelen met mijn hart op slot. Ik hoor je praten, maar je bent er niet. Nee, nee, je bent er niet. Welkom, familie, vrienden, klasgenoten, docenten en andere genodigden. In het stadion van Heracles in Almelo is gisteren aan het einde van de middag de 14-jarige Lotte herdacht. De scholier uit Almelo kwam begin dit jaar door een misdrijf om het leven. In deze zaak worden een 43-jarige vader en zijn twee zoons van 15 en 17 vastgehouden. Een stille tocht voor Lotte kon door alle coronamaatregelen niet doorgaan. Bij de bijeenkomst waren zo'n 180 mensen, familieleden, vrienden en kennissen van Lotte. De vader van Lotte hield een toespraak. Onze Lotte. Waarom, lieve mensen? Waarom? Onze Lotte is niet meer. Onze Lotte is nu ons lot. Lotte wou nog veel, maar door bleef daarvan niets heel. Laten we hopen dat ons lot nooit het lot van een ander wordt. Lieve Lotte, in ons hart blijf je ons lot uit de loterij. En ik voel me verloren, dat ik jou moet verliezen. En ik zal nog niet sterven, want ik kan je niet missen. En ook burgemeester Arjen Gerritsen van Almelo sprak de aanwezigen toe. Ik kan je niet missen. Vandaag zijn we bijna 4 weken later hier bij elkaar. En beperkt door de voorschriften die corona ons oplegt, met maar 200 mensen in dit grote stadion. Maar op al die lege stoelen om ons heen zitten denkbeeldig de duizenden mensen die bij en met elkaar ook Lotte herdenken. Nu, elke dag en hopelijk nog heel lang. Overal in en om Almelo zijn er mensen die in de afgelopen weken en nu in gedachten bij Lottes vader, moeder en broertje zijn. Mensen die op social media met brieven of met kaarten laten weten dat ze hen kracht en sterkte toewensen. Dat ze delen in hun verdriet. Mensen die zonder daarover te praten een kaartje voor hen hebben gebrand. Die in stilte een gebed voor hen hebben gezegd. Diep geschokt door wat Lotte is overkomen en ondersteboven door wat dit gezin dat achterblijft moet doormaken. Het is normaal, dames en heren, heel menselijk om Lottes dood te herdenken. Om met verdriet of zelfs met woede te herdenken wat er met haar is gebeurd. Om met vertwijfeling stil te staan bij het vreselijke gemis dat Janneke, Ralf en Tim Singerim treft. En misschien doen we dat nu ook wel. Want verdriet en vertwijfeling en woede zijn geen emoties om voor weg te lopen. Maar wij herdenken niet Lottes dood, maar juist Lottes leven. Een leuke jonge meid met een mooi koppie. Op een gezond lijf. Een kind in en van de stad. Gelukkig met haar vrienden en vriendinnen. Een dochter van haar ouders. Een dochter van wie de geboorte zo gewenst was. Een lieve zus voor haar kleine broertje. En op een leeftijd waarin de wereld aan je voeten lijkt te liggen. Wij die ouder zijn, dat zijn de meesten hier. Wij die ouder zijn, wij herinneren ons die tijd. En voor de meeste van ons was het een onbezorgde tijd die we op sommige momenten allemaal diep van binnen nog wel eens een keertje opnieuw zouden willen beleven. Net als elk ander kind van 14 was ook Lotte volop bezig met grappen maken, met lachen, met soms een beetje kibbelen, met appen en chatten met vrienden, met huiswerk maken, met naar school gaan en met voorzichtig nadenken over haar toekomst. Degenen die Lotte goed hebben gekend, weten het beste
hoe zij in elkaar zat. Wat ze leuk vond en wat ook niet. Waar ze humeurig van werd en waar je haar mee aan het lachen kreeg. Natuurlijk is de vreselijke manier waarop Lotte zo jong om het leven is gekomen heel erg bepalend voor hoe mensen aan haar blijven denken. Maar hoe moeilijk dat ook is, hoop ik dat ze herinnerd wordt om wie ze was en hoe ze in elkaar zat. Niet om hoe haar gezin, haar familie, haar vriendinnen en vrienden haar verloren hebben. Laat niet Lotte's dood, maar Lotte's leven in ieders hart blijven. De herdenking eindigde in het oplaten van deze witte ballonnen vanaf de middenstip.